Mooi, ja. Misschien is het leuk dat we even naar Boeten rennen. Ja, die staat voor. Ja, even heel snel, want straks dan hebben we het natuurlijk op de Simmers zitten. Dan praat Joek even met die over de leukste ding. Hi. De ijskookkar gaat iepen. Ja, dat is lekker natuurlijk. Hè. Dat is lekker. Maar dit is hem, hè. Kerst even heel kwart uit deze wat dit is? Nou, er zit een ijskookkar natuurlijk. Heel makkelijk. Wat zit erin? Ja? IJs. Waar gaat schep me eigenlijk? Doe. Oh, ja. Dus de jager is trakteerd. De jager is heel makkelijk. Ik kom niet meer, Bouk. Nou ja, heel makkelijk. Ja, mooi, er zitten koekjes in. Ja? En daar zit het ijs in. En dan redden wij ermee. Dus vreeg ik nou even vreeg je daarbij. Waar wil er een ijsje? Ja, lekker. Simradio, de Sinneskind en er jij natuurlijk Iers bij. Ja. En je hebt een prachtige Ierskookarren en we zijn heel blij dat je het best. Maar vertel even wat meer over de Ierskookarren en over het Iers natuurlijk. Ja, hoe we het Iers maatjes, zullen we daar maar mee beginnen? Goed idee. Ik denk wel het makkelijkste. Nou ja, dat wordt natuurlijk van malken maken. Er zijn 2 verschillende soorten Iers. Er is sorbet-Iers, dat is van wetter. Op wetterbasis, zeg maar. En er is malken-Iers. En dat malken-Iers, dat halen we dus bij de boerderij. Verse malken. Dat pasteuriseren we. Dus het wordt verhit. Dat wordt vergeten. En doordat dat heet wordt, gaan alle bacteriën in die malken gaan neer natuurlijk, om dat makkelijk te zezen. Nou, en dan voegen we smaak daar. Bijvoorbeeld verse ierbijen, banaan of chocola. Of ja, neem het maar op wat voor smaak als ze maar willen. Nou, en dat doen we in onze ijsmachine. En dat ijs maakt wel je buurs in de bakkerij. Dat doen we omdat we daar al ongeveer 60-70% van de producten al in huis hebben. Omdat we dan kwarkgebak maken en zulke dingen. Nou, daar kunnen we dus ook ijs voor maken. Dus die dingen, ja, dat hebben we al een beetje in huis. Nou, en dan is het ijs. Dan moet het invijzen worden. Dan moet het ongeveer 4 tot 8 uur in de vriezer om op min 20, min 24 te komen. Nou, en dan kan het naar de ijssalon in Dokkum of in een van uw ijskookkaren. En die ijskookkar die kunnen we ook huren eventueel als het een feestje heeft of een evenement. Waar moeten we dan wezen? Ja, dan kun je hem gewoon of in een van onze winkels of even via de website echtebakkerijdejong.nl zien. Of zelfs nog via een ijskarhuren.nl, daar kun je hem ook nog even zien. Nou, en Facebook, Twitter en alles, daar wordt ook een hele prut via boekt. En het is nou hartstikke waar, hè? En er zit geen stekker aan die ijskookkar, dus een vriezer zit er wel niet in haar. Hoe blijft het ijs dan koud? Nou, het ijs blijft koud omdat we het in de vriezer bewaren op min 20, min 24. En de scheptemperatuur is min 12 ongeveer, min 12, min 13. Dus het had altijd wel een beetje een speling om te smelten. Nou, en in deze ijskookkar kerst aansnik zien. Er zit een heel groot vries element, zeg maar. En die doen we gewoon in de vriezer en daar zetten we de bakken ijs erop. Nou, en als toen de ijskoos de scheppen was, ja, dan moest er wel een beetje zacht ijs houden om een mooi baltje te scheppen. Maar dat het heel hut is, ja, dan kreeg ik last van de hand natuurlijk. Dat kreeg sowieso als het heel veel ijskoos schept. Maar ja, dat is, daarop bloot het toch wel een beetje op temperatuur. Ja, en met dit waar is het altijd moeilijk. De scène stiert erop en ja, dan smelt het volle snel natuurlijk. Maar ja, zo wordt het wat cool gewoon. En wat is je meest populaire smaak bijvoorbeeld in de winkel of in de kar? Wat bestellen de meesten? Ja, dat is altijd wel verschil. We horen wel van afwisseling. We gaan nu sinds kwart Huro-ijs. Nou ja, misschien kent het zelf wel. Dat is van de Wien. Ik had het zelf nog nooit horen, maar het ijs schijnt hartstikke lekker te werden. Rent ik als een train. Nou ja, en dat moest afwisseling blowen. Want van elke smaak is het eigenlijk wel ijs maatje. Er is zelfs een keer paprika-ijs maken en sla-ijs en ja... Zeg het maar, daar kerst iets van maatje. Dus, maar we horen wel de standaard smaken wel een beetje in de vitrine. Zoals hierbij bananen, chocola, smurf is ook heel populair bij de band. Ja, dat is heel belangrijk dat ze haast, want daar komen ze vol weer om. Nou, en als dan dat afwisselt met de smaak van de maand of de smaak van de week, dan vinden de meesten het leuk om daar even wat van te proeven. Nou, fantastisch. Ik denk dat wij een heel stuk wiezen binnen hoe de ijskookkar. Wil je nog één keer vertellen waar we hem huren kunnen? info@eenijskarhuren.nl of via de website echtebakkerijdejong.nl. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.